kijkers en welkom weer op een gloednieuwe vlog. Mijn naam is Steven de Remus. Ik ben nu de vlog in elkaar aan het steken. Ik heb gezien dat er een overbelichting was geweest in mijn vorige vlog. Ik heb mijn instellingen gereset op mijn GoPro. Ik hoop dat dat bij deze opgelost is. Zo niet, gaan we verder zoeken naar de oorzaak. Valesse opslaan. Mijn 1800ste vlog is dus een klein beetje mislukt. Maar het kan gebeuren. Zeggen jullie tegen mij nu: ja, maar dat gebeurt toch vaak, hè? Ik weet het. En ik was gisteren hier ook nog iets vergeten. Toen ik thuis aankwam, meidde ik er pas op. Dat was dat ik mijn verwarming was vergeten uit te zetten. Oei. Ja, hier was het even 27,5 graad. Ja. Is dat bij jullie nog nooit overkomen dat jullie eens per ongeluk de verwarming laat aanstaan? Goedemorgen. Voilà, alles mee. Ja, portefeuille. Goedemorgen. Oké, ik ga nu vertrekken. Want het is stilletjes hoog tijd om te vertrekken. De vlog die steekt nu momenteel goed in elkaar. Wat ik ook terug ga gebruiken is dit. Dus ik ga mijn GoPro terug monteren, ook al op mijn GoPro stick. Maar dan heb ik wel zo een schroefje nodig. En ik had die juist zien liggen. En nu weet ik, aha. Ik weet het wel waar het ligt. Hier, voilà. Hebbes. Dus, ik zie jullie allemaal stressjes terug. Yo. Zo, jullie zitten nu op een GoPro stick. Ja, ik wou jullie dat niet aandoen voor het zoveel geshake. Dus, voilà, bij deze. Ik kan nu echt als sap vertrekken. Maar later en dat is ook niet de bedoeling. Ik heb mondspoeling gedaan, ik heb me gisteren goed gedoucht nog. Oh, dat was heerlijk. En hoe is het nu buiten? Eens even kijken. Of voelen. Het is doenbaar, maar het is nog altijd frisjes. Dus ja. Ik ga eens echt eens vertrekken. Allee, ik zie jullie allemaal straks terug. Want ik kom nu aan bij mijn Nanotto. Ik moet nog twee dingen doen. Dat is dit. Dan moet ik ook nog in mijn koffer zijn. Nee, het is de andere kant, Timmy. Voor mijn sandwichje eruit te halen. Ah, messiekes. Ja. Ik ben het al vergeten. Ik kreeg mijn krabbel terug. Voilà, die ik gisteren nodig heb gehad. Zeg je, lieve geburen. Ja, lieve geburen. Dan, ASAP, mijn drinkbus. Mijn drinkbus, mijn rugzak nemen. Voilà. Daar mijn sandwichjes in proppen. Voilà. C'est ça. En dan mijn rugzak terug toe doen. Sorry voor zoveel beweging. En dan ga ik nu eens vertrekken. Tot straks allemaal. Yo. Oepsie boepsie. Ik heb mijn keukenrol laten vallen. Ik ben die nu terug wat op aan het rollen. En nog oepsie boepsie. Mijn tisje is weer al wat uit de hand gelopen.
Ja, dat is kwart voor 8 geworden. Dus ik ga nu echt als de tyfus mijn vlog in de upload gooien. Dat die nog sowieso nog online komt. Hè. Voilà. Ik weet niet wat we nog subiet nog gaan doen. Ik hoop nog een spelletje Rummy Cup. Of twee. Dat zie ik nog wel. Als mijn schatje. Ja, die is ook met een klein dutje bezig. Oeh, excuseer. Ik heb er juist ook heerlijke spaghetti gegeten. Wat heb ik ook nog vandaag gedaan op het werk? Dat is bestikkering. Echt gewoon bussen van 10 liter bestikkerd. En ook helpen intasten. Wat heb je dan nog gedaan? En dan nog emmers bestikkerd. Ja, dat. Voilà, ça. Ik heb die plannen voor om 8 uur. Voilà. Beter laat dan nooit, zeggen ze. Voilà, ça. Sorry er nogmaals voor. Ik excuseer me in deze vlog. Dus één vlog later. Dat ik mijn vlog, ja, 1800 te laat heb geüpload. Bij deze vlog, dat betekent ook dat er opnieuw een nieuwe playlist online gaat komen. Ook op mijn YouTube-channel van 1801 tot, jawel, 2000. Maar ja, dat gaat snel zijn. Oeh, de 2000ste vlog. Maar wat ga ik dan doen? Dat weet ik nog niet. Ik ga iets speciaals doen dan. Ik moet nog gewoon nog wat te goed berekenen. Rond welke datum dat dan gaat zijn, of één oplettende kijker. Het is nu de 24ste van de vierde maand 2024. Daar moeten dan 200 dagen bijgeteld worden, of eigenlijk 199 dagen bijgeteld worden. Op welke dag zitten we dan? Laat me dat alstublieft hieronder in de comment weten. Dat ik dat ook wel tijdig kan weten. Wacht, ofwel datum berekenen. Oké, eens even kijken. Dat bestaat op internet. Voilà, ik heb het zelf gevonden. De eerste en de tweede. Ja, vandaag. Hè. Vandaag is het 24.04.2024. Ik wil daar 100 dagen bij rekenen. Dan gaat dat dus niet. Okay, toestemmen. Vandaag zijn we opnieuw de 24ste van de vierde maand 2024. Optellen aantal dagen. 199 berekend dagen. Dan zitten we op zaterdag 9 november. Dat is heel dicht bij mij, zelfs bij mijn verjaardag. Ik ga er dan wel iets van spectaculairs van maken. Ja. Maar dan zijn we al, weer al in de wintermaanden. 9 november. Echt onthouden, Dimitri. En daar zo op, zulke ze van al iets beginnen te organiseren en al. Misschien dat ook mijn admins iets weten voor iets heel leuks en al. Dus ik heb een berekening gedaan. Kijk maar, hè. Ik ga het jullie laten zien. Kijk maar hier op mijn scherm. Hier staat het dus. Vandaag heb ik daar dus de 24ste genomen van de vierde maand. Ik ga jullie wat dichterbij brengen. Dan zien jullie het. Van de vierde maand 2024. Optel 199 dagen. Dus berekend datum, dan kom ik uit op zaterdag 9 november 2024. Yeah.
Dat is dan mijn 2000ste vlog al. Dat betekent dat ik al 2000 dagen aan het filmen ben dan. Wauw. Heavy. Dat is echt heavy. Wacht, dan is het 9 november. 9, 11. Kerst is daar eens dan 2000 dagen aftrekken. Ik ben dus begonnen op maandag 20 mei 2019, normaal gezien. Normaal gezien, hè. Dat is al lang. Dat is al... dat is lang. Dat is 5 jaar dat ik dan binnen aan het filmen ben. Holy shit. Dat is lang, hè, schat. En de schat knikt ja. Maar ja, we gaan nog eens wat Rummy Cup spelen. Zal ik daar een timestampje van maken? Nee, want ja, daar hebben we toch al genoeg gehad al, hè? Timestampjes van Rummy Cup. Ja, voor de rest, ja, dan weet ik dat niet. Dus ik heb het nu even over gehad over mijn 2000ste vlog. Ik hoop dat mijn admins daar ook klein beetje mee in zee gaan springen en mij daarmee willen gaan helpen om daar iets heel leuks van te maken. Het gaat dus door al in een weekend, dus dat is al heel mooi. 9 november, dus noteer dat zeker in uw agenda. Dus 10 november komt dan de 2000ste vlog. En toen plots sprong mijn GoPro uit. Dus ik zal zeggen, op 10 november komt het dan mijn 2000ste vlog online. Ofwel is het op vrijdag dat we dan moeten de opname doen. Ah nee. Zaterdag de opname, zondag komt hem dan online. Zo is het. Ja. Dus, admins, help me. Om iets heel leuks en misschien iets spectaculairs te vinden. Misschien dat jullie ook de pers en al daarmee kunnen op de hoogte brengen. Ja, een Limburger is er geslaagd in 2000 dagen van zijn leven te filmen en ook op YouTube te gooien. Niet alleen doe ik aan vloggen, maar ik doe ook aan livestreams. Zo gelijk dat ik naar gaming evenementen ga en dan... doe ik daar aan livestreams. Maar ik ga jullie nu even laten allemaal. Ik zie jullie allemaal nog straks terug. Dan sluit ik echt mijn vlog af. En ga ik ook mijn vlog dan ook al in elkaar steken. Dus ik zie jullie allemaal straks terug. Man. Miserie. Wat ben ik toch slecht. Dus nu 10-10. Dus zij heeft 2 rondes terug mooi ingelopen. Ben ik wel blij om. Dus nu staat ze ook niet meer achter. Ik ga ook voor jullie weer al eens wat leuk wat karaoke doen. Ik ga eens even kijken wat voor leuke muziek dat ik kan vinden. Ah ja, sowieso wil ik Europapa zingen. Oké, dan gaan we dat doen. De muziek, alles, oei. Terug. Ja. Hier gaan we dan. Hop. Together. Europapa. No one never. I love you all. Europapa. Welkom in Europa. Blijf dat ik hier doodga. Europapa. Welkom in Europa. Blijf dat ik hier doodga. Europapa. Bezoek mijn vrienden in France en neem de benen naar Wenen. Ik wil weg uit Nederlands, maar mijn paspoort is verdwenen. Ik heb gelukkig geen visum nodig om bij je te zijn. Dus neem de bus naar Polen of de trein naar Berlijn. Ik heb geen geld voor Parijs, dus ik gebruik mijn fantasie. Ik heb de urges, please. Ik zeg merci en alsjeblieft. Ik ben eet, behalve de tijd.
Dus ik ben elke dag op reis, want de wereld is van mij. Welkom in Europa, blijf dat ik hier doodga. Europa, pa, Europa, pa. Welkom in Europa, blijf dat ik hier doodga. Europa, pa, Europa, pa. Europa, pa, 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 pa. Europa, pa, pa, hey! Europa, pa, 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 pa. Europa. Dans. Eng. Oh, dat kan ik dus niet, hè. Dat is zo echt Duits, hè. Maar toch, wacht, hè. Ben ik vluchtte voor mezelf, roep de hele dag en help. Om ik geef mensen geld, maar daar is niemand die mij helpt. Ik hoef geen escort, hoef geen fish and chips, hoef geen paella. Nou, ik weet het niet eens echt wat het is. Zet de radio aan, ik hoor Stromae met de papoeite. Zal niet om eerst gewoon dat kopen. Blijf dat ik hier doodge. Europa, pa. Europa, pa. Welkom in Europa. Blijf dat ik hier doodge. Europa, pa. Europa, pa. Europa, pa, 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 pa. Europa, pa, pa. Hey! Europa, pa, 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 pa. Europa. Hey! Europa, pa, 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 pa. Oh yeah! Hey! Europa! Dankjewel. We gaan er nog wel eentje doen, hè? Dames en heren, we gaan er nog wel eentje doen. Jawel, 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 jawel. Een leuke karaoke avondje doen. Wat denken jullie eens van? Eens even gewoon kijken. Ik ga proberen eens mee te zingen, hè. Lahi, my lahu, my ha, my ha, ha, my hi, my hu, my ho, my ha, ha, my hi, my hu, my ha. Maya ha ha, Maya hi, Maya hu, Maya ho, Maya ha ha. Allo, salut, Santiago and Hajduk. Zingen er nog, zo iwina met ze veertje, ivnijica. Allo, allo. Ja, ik kan dus totaal geen Frans. Maar ik heb wel toch wel een heel mooi stukje toch al wel meegezongen, hè. We gaan nog eens eentje zoeken. Ik wil echt een goede vinden. Waar ik nog eens echt eens goed kan meelurien. En al voor jullie ook. Wacht, hè. Hoe noemen we die nu weer al? Milk Inc. Wacht, hè. Milk... Oké. Okay. Milk Inc. Eens even kijken naar wat did die hebben. In my eyes, walk on water. Ja, walk on water. There was a time when on the last. There was a time I hold to the best. Doen, doen. Doen, doen, doen. Toen, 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 toen. Walk on water, just a pee-wee. Walk on water, just a pee-wee. Which is the ocean, across the sea. Walk on water, if you believe. There was a time I lost my fat. There was a time I go on in hate. You are my serpente. You are my cat. You follow your darkness. Into the night. Waiting a server. Ik kan het niet meer. Oh my god. Echt waar. De allerlaatste. De aller aller allerlaatste mensen. En dan stop ik ermee. Even kijken. Atje voor de sfeer.
Ja, Artje voor de sfeer. Als ik die vind, dan ben ik heel blij. Ja, gevonden. Artje voor de VK's. En like Maarten. Na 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 na. Artje voor de sfeer, voor de sfeer. Artje voor de sfeer. Na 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 na. Artje voor de sfeer, voor de sfeer. Artje voor de sfeer. Na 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 na. Artje voor de sfeer, voor de sfeer. Artje voor de sfeer. Na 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 na. Artje voor de sfeer, voor de sfeer. Artje voor de sfeer. Na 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 na. Na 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 na. Artje voor de sfeer, voor de sfeer. Artje voor de sfeer. Artje voor de sfeer. Wil je erover praten? Dat is wat me vroeg. En of ik had gedronken. En ik dacht, dat zeg ik genoeg. Maar soms zijn het wisjes, dan zeg je toch geen nee. Maar zelfs draaide daar een nummer, dan denk ik echt voor mee. Dan zongen ze na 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 na, dan moest hij nee. En een keer daar binnen, toen kreeg ik het leven. Leven is te kort om nuchter te blijven. Dat zei mijn opa vroeger, al mijn opa had gelijk. Het leven is te kort om nuchter te blijven. Dat is de reden dat ik op mij verblijk. Na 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 na. Artje voor de sfeer, voor de sfeer. Artje voor de sfeer. Na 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 na. Artje voor de sfeer, voor de sfeer. Artje voor de sfeer. Artje voor de sfeer. Twee keer vast. En like Maarten. Na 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 na. Artje voor de sfeer, voor de sfeer. Artje voor de sfeer. Na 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 na. Artje voor de sfeer, voor de sfeer. Artje voor de sfeer. Artje na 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 na. Artje voor de sfeer, voor de sfeer. Artje voor de sfeer. Na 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 na. Artje voor de sfeer, voor de sfeer. Artje voor de sfeer. Hartje voor de sfeer. En dan gaan we nog één nog rijden en zeilen. Zeil je voor het eerst. Maar daar is geen dingen bij. Oei. Je van zeilen. Wacht, ik ga eens even op de goeie kijken, hè. Normaal gezien moet het wel zeilen voor het eerst. Eens even kijken, hè. Zeil. Ja. Dat is de officiële. Zeiden, hou je van zeilen? Je mag in een keer met ons mee. Ik wist nog niets van dat zeilen, maar zei natuurlijk niet nee. Weldra stond ik voor het eerst aan dek, verstrikken alle touwen tot aan mijn nek. Ik wist nog niets van dat zeilen, ik stond volkomen voor gek. Zeil je voor het eerst, dan sla je een flater, trek het je niet aan. Ga door, want later geniet je des te meer. Van wind en van water, van wind en van water, van water en wind. We zeilden weg van de steiger, het avontuurtje begon. Ik zag een roeier, een reiger. En zat zo fijn in de zon. 10 minuten later sloeg ik overboord. Want ik had nog nooit van overstag gehoord. Ik wist nog niets van dat zeilen. Alweer een foutje gescoord.
Zeil je voor het eerst, dan sla je een flaten. Trek je het niet aan, ga door, want later geniet je des te meer. Van wind en van water, van wind en van water, van water en wind. Met de vertrouwen. Dag even duren. Ah ja, verschrikkelijk trots. De masker naar de vriendelijk te droog. Het was een werelddaad van iemands oog. Ik wist nog niets van dat zeilen, maar was al bijna weer droog. Zeil je voor het eerst, dan sla je een flaten. Trek het je niet aan, ga door, want later geniet je des te meer. Want vinden van water, van water, van water, van water en wind. Zeil je voor het eerst, dan sla je een flaten. Trek het je niet aan, want door, want later geniet je des te meer. Van wind en van water, van wind en van water, van water en wind. Come on! Oh yeah, come on! Zeil je voor het eerst, dan sla je een flaten. Trek het je niet aan. Ga door, want later geniet je des te meer. Van wind en van water, van water, van water, van water en wind. Van wind, van water, van water en wind. Van wind en van water, van water en wind. Van wind en van water, van water en wind. Oh ja, dat was dus van Bart Keil. Oh, dat is toch zo een mooi liedje geweest. Maar ik vind het wel jammer dat, dat er geen lyrics is voor van Bart Keil. Deze hier, ja. Maakt niet uit. We gaan nog eentje doen. De Kikkers en Like Martin. Elke zondag hetzelfde liedje. Ja, die gaan we. In het officieel, laat het gras maar groeien. Laat het gras maar groeien van Sam Goris. Oh yeah, come on! Dat is de allerlaatste van deze karaoke vlog. Oh yeah, come on, Sam Goris. Gezondig hetzelfde liedje. Het begon al in mijn kindertijd. Elke zaterdag schreef vader, hey dag Sam. Het wordt dat uit het gras afrijdt. Al mijn vrienden waren aan het genieten. Vakantie en het mooie weer. En ik liep daar te zweten als een beek. Ik dacht, dit is de laatste keer. Wow, laat het gras maar groeien, laat het gras maar groeien, laat het gras maar groeien, nee, ik groeit meer af. Laat het gras maar groeien, laat het gras maar groeien, laat het groeien, nee, dat nooit meer af. Al mijn vrienden reden met een brommer. En ik zei, vader, ik word nu 16. Krijg ik dan ook zo'n prachtig racemachine? Mijn vader zei, we zullen zien. Maar mijn moeder vond het te gevaarlijk. Ze zei, dat het veel beter gezien. Dus ik in de april viel ik omver. Daar stond een turbograsmachine. Wow, laat het gras maar groeien, laat het gras maar groeien, laat het gras maar groeien, laat het nooit meer af. Draad het gras maar groeien, laat het gras maar groeien. Nee, ik krijg het nooit meer af. Tin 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 t
En liefde was het ook niet alles, want alle meisjes waarmee ik begon, die hadden één voor één dezelfde droom: een huis met immens gazon. Ik dacht dat dit toch meer waar zijn. Ik verhuis nog eens naar de woestijn, want iedereen loopt hier met een grascomplex en niemand luistert naar mijn refrein. Oh, laat het gras maar groeien, laat het gras maar groeien, laat het gras maar groeien, nee, ik groei meer af. Laat het gras maar groeien, laat het gras maar groeien, nee, ik krijg het nooit meer af. Nee, laat het gras maar groeien, laat het gras maar groeien, laat het gras maar groeien, je nooit meer af. Laat het gras maar groeien, laat het gras maar groeien, nee, ik krijg het nooit meer af. Mijn vader zei, je moet karakter kweken. Het wordt tijd voor een vakantiejob. Bij KV Mechelen mag je het gras afdoen. De hemel viel toen op mijn kop. Na al die jaren ben ik allergisch. Geen enkel dokter weet nog wat te doen. Ja, elke mens, elke vogel, elke vis, die zie ik nu voortaan in het groen. Oh, laat het gras maar groeien, laat het gras maar groeien, laat het gras maar groeien, nee, ik nooit meer af. Laat het gras maar groeien, laat het gras maar groeien, nee, ik krijg het nooit meer af. Nee, laat het gras maar groeien, laat het gras maar groeien, laat het gras maar groeien, nee, nooit meer af. Laat het gras maar groeien, laat het gras maar groeien, nee, ik krijg het nooit meer af. Nee, oh nee, ik kreeg het nooit meer af. Dankjewel, Sam Groos, voor deze mooie songtekst. Bij deze eindig ik ook deze vlog. Ik hoop dat jullie er toch wel nog iets hebben van genoten van mijn zangtalent. Vergeet geen duimpje omhoog te doen. Vergeet hieronder niet te abonneren op mijn kanaal. En vergeet ook niet op mijn belletje te drukken. Dan blijven jullie op de hoogte wanneer er een nieuwe vlog, video of een livestream is. Voor de rest zeg ik, als gewoonlijk... Yo, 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 yo.